Klaus Casimir van Oranje heeft zijn rijbewijs behaald. Vol trots deelt hij een foto op Instagram en deelt enthousiast het goede nieuws met zijn volgers. Op Instagram Stories deelt Klaus het verheugende bericht met een foto van zijn lesauto en rijinstructrice. Bijna lijkt het alsof Klaus het jammer vindt dat hij geen rijlessen meer zal krijgen, want hij laat weten dat hij bij de beste rijschool zat. Hij zegt, het was zo ontzettend leuk. Showbiz is niets voor mij. In tegenstelling tot zijn zus Eloise deelt Klaus niet veel van zijn persoonlijke leven op sociale media. Hij zit absoluut niet te wachten op een leven in de schijnwerpers. Onlangs vertelde hij aan de Telegraaf, de hele showbizwereld is niets voor mij. Dat laat ik aan mijn zus over, zij is daar beter in. Ik heb niet echt behoefte aan vragen over mijn privéleven. Volgens Klaus zijn er zowel voordelen als nadelen verbonden aan het lidmaatschap van het Koningshuis. Hij geeft aan dat hij altijd moet opletten op wat hij zegt. Hij zegt, als ik iets verkeerds doe, heeft dat niet alleen gevolgen voor mij, maar ook voor mijn hele familie. Trots op zijn rijinstructrice. Desondanks vond hij het behalen van zijn rijbewijs wel een Instagram-bericht waard. Zijn rijinstructrice is ook trots. Ze grapt, geef me mijn sleutel terug, Klaus. Geen rijlessen meer voor jou, je bent geslaagd. Overigens kent Klaus zijn rijinstructrice ook buiten de rijlessen. Gisteren deelde Klaus dat hij aan het varen was met een aantal vrienden, waar zijn rijinstructrice ook bij was. Het is echter niet duidelijk hoe de twee elkaar kennen.